Beestjes kijken, dat kost afgelopen zondag in Vlodrop. In de sporthal werden de Maasdal Show gehaaien. En dat betekent dat er meer dan 1000 beestjes te zien waren. De stichting de Maasdal Show die bestaat dus uit 10 verenigingen. 10 verenigingen uit Limburg die zich hebben samengepakt. En die vormen samen de stichting. En die organiseren dus elk jaar hier in deze hal een show. En dat is voor deze keer is dat een provinciale show. Dit zijn vooral denk ik mensen die dit als hobby hebben. Hè? En dat zal wel heel uiteenlopend zijn, hè? Waar mensen mee bezig zijn als het om kleindieren gaat. Oh ja, zeker. Kijk, van beroep gaat het van hoog tot laag opgeleide en alles. En het is inderdaad allemaal hobbymatig. Er zitten geen beroepsfokkers of wat dan ook tussen. Dus het zijn allemaal mensen die dat als vrije tijdsbesteding doen. Maar er gaat toch wel heel veel tijd en energie in zitten. En de een doet dat wat meer als de ander. Je hebt grote inzenders en wat kleinere inzenders. Ook een beetje afhankelijk van de portemonnee natuurlijk, want het kan ook nog wel wat kosten. Maar het zijn wel allemaal liefhebbers. En het zijn ook heel veel categorieën, hè? Dus het loopt heel erg uiteen. Hè? Wat is er allemaal te zien? Er zijn dus kippen en de kippen die moeten dan onderverdelen in grote hoenders en in dwerghoenders. Dan heb je de konijnen, ook dat kun je onderverdelen in dwergen en grote konijnen. Dan hebben we nog cavia's. En dan hebben we nog een klein kippetje, dat heet de ceramus, dat is een aparte groep. En dan hebben we nog water- en siervogels. En ook de siervogels, daar kun je dus heel wat onderscheid in brengen. Dat zijn sierduiven, kwartels, patrijzen, noem maar op. Hè. Dus er is heel wat te zien. Gisteravond hebben we dus in het bijzijn van de wethouder van Roerdalen hebben dus de prijzen uitgereikt, de hoofdereprijzen. En vandaag kunnen de mensen die dus andere prijzen hebben gewonnen dus aan het secretariaat afhalen.